Goedemorgen, ik ben Ingrid Schoutheets van Hondenschool Country Dogs. Wij zitten hier in Groede, Boerenhol, nu ongeveer 15 jaar, eind van het jaar. Wij trainen alle soorten honden en het liefste natuurlijk vanaf pup af aan. En dan proberen we de baasjes ook alles mee te geven met betrekking tot de verantwoording, tot het hebben van een hond. Hebt u zelf ook honden? Wij hebben zelf 6 honden. Wat vindt u van de hondenbelasting in de gemeente Sluis? De hondenbelasting in de gemeente Sluis is een hekelig punt. Er moet overal belasting voor betaald worden, maar het is natuurlijk dan zo, kan dit dan niet teruggebruikt worden voor de bestemming. En hondenbelasting ook, het is heel duur in de gemeente Sluis. Zeker heel veel mensen zijn bewust met honden bezig. Nemen een tweede hond, dan betaal je het dubbele voor de tweede hond. En dan wordt in mijn ogen niets teruggedaan voor de mensen die of honden hebben met dat geld. Vindt u de hondenbelasting hoog in de gemeente Sluis? Nee, ik vind het niet normaal. Als ik eerlijk ben, dan denk ik dat er van het bedrag wat ik betaal per maand of per jaar, dat ik daar maar 10 of 15% van terugzie. Maar dat is mijn persoonlijke mening. Ik denk dat de gemeente veel meer andere dingen doet met mijn hondenbelasting dan dat het ten goede komt van de honden. Van u zou het wel een stukje lager mogen? Het zou een stukje lager mogen, sowieso. En dan meer mogelijkheden om je hond uit te laten en los te kunnen laten lopen. Ja, ik ben Jenny Monhout. Ik woon in Oostburg en ik heb 1 Duitse herder. En wat vindt u van de hondenbelasting in de gemeente Sluis? Nou, dan mogen ze voor mij best wel afschaffen, want wij wonen in de buiten en ik ruim altijd zelf mijn hondenpoep op. En als we naar de hondenschool gaan, neem je ook altijd zakjes mee. Dus als je hondenbelasting moet betalen, dan moeten ze het gewoon in de pot stoppen en echt voor honden gebruiken en niet voor iets anders. Hallo, ik ben Marianne Danieu. Ik woon in de gemeente Sluis en ik heb zelf 8 honden, windhonden voor de windhondensport. Van mij mag de hondenbelasting afgeschaft worden. Zelf betaal ik kennelbelasting. Dat is belasting voor professionele hondenbezitters en ook voor kennels. Mocht de gemeente Sluis de hondenbelasting niet willen afschaffen, zou ik wel willen dat er een campagne opgericht wordt voor bewustwording van het opruimen van de hondenpoep. Er zijn genoeg mensen die de hondenpoep opruimen, maar er zijn er evenveel die het gewoon laten liggen en die moeten beboet worden. Ingrid, waarom is het nuttig dat hondenbezitters naar de hondenschool gaan? Het is heel erg nuttig. Waarom? Punt 1, de sociale contacten. Het is heel gezellig samen praten over je jonge hondje. En dan komt eigenlijk de instructeur in beeld. En ja, die gaat dan eigenlijk vertellen dat het niet zomaar een hondje is. Je moet daar heel goed voor zorgen, dat is gekend. Maar het is een hond, het is geen mens. En naast de hond opvoeden, duidelijk vertellen wat ook wel en niet kan, geven we ook een beetje sociaal advies mee naar de buitenwereld toe. Dus onder andere het bekende probleem loslopende honden, het overal ontlasting doen, te pas en te onpas. En ja, de mensen erop wijzen dat zij verantwoordelijk zijn voor hun eigen hond.